Quer, não quer? Twee pasteetjes, twee kroket. Johnny quer. 2 pastetes, 2 croquettes. En 1 keer Sim, na região. 2 pastetes, 2 pastetes. Basta. Sim, vai vir. Sim, Nela, pastete. Sucesso ao croquete, Johnny quer. Sai che preso? Sa che te ne hai preso? Sì, mas onde que eu Ti preso? Comanda il preso? Sì. Tua, faccio il supporre. Sì, fatemi vedere. Però le cose sono... Romanen toe, bontari. Alsjeblieft, Aga. Wat hier is om? Bewust mas coi, pas 5 minutos por mego 3. Eu estar chorado. Sim. Ok. Romana, ave foi jave. Vamos a liberar nosso nome Alex no tem. Aqui nada mais junto conosco. So, Alex Ducia já na Corsão. Então, mas entrei meu coração para no momento que nós está começar a missa para me dar alguma ação que nós por fazer
que por ayuda-nos a elevar nossa participação durante a celebração. Mentor, celebração como bem, me também donava alguma ação como por assim, então me espera de coração que por ajudar para assim não por conectar assim mais ainda durante a celebração. Não me speak brief hier. Duas ações que eu pedi ao durante a celebração, ora que o pastor bisa laat ons bidden, me que pediu para botar também by the oração, ok? Então ele dosta na hora botar bem dilante para receber a culpa de Cristo. Bisa Senhor, atame aqui, eu um simples pecador, pero me quer receber de mim. Me abre minha porta de meu coração para poder entrar. Bom bem cerca de mim. Amém? Ok. Me quer evitar ou preparar-me espiritualmente e um dia nós começar com a celebração. Rumah mentar mas, na nome da Comissão Missão Tilburg, nós temos buscar bom bini na nossa celebração avitária. Nós lemos o texto do book. Já domingo, dia de 30 semana de tempo ordinário. No Evangelho de Ave, nós entendemos que Jesus está cura homem cego. Está aqui sinal que o reino de Deus está virando realidade e que Cristo atrás a salvação para não que quer de nós estamos reunidos para professar nossa fé em Cristo Salvador. Jesus avisa seu apóstolo, se gente estima-me, eta obedece minha palavra e me tata los time. Nós lo bini cerca de e queda viva cerca de. Aleluia. Romana me que invitamos a palavra nos lanta para e assim nós recebemos o pastor Lemons e sua servidora e nosso lector. E de minha parte, em nome da Comissão Missão Tilburg, nós desejamos a cada o pedir devoção. No.
Not nober di Tata Diu di Spiritu Santo. Gracia di Señor Jesucristo, amor di Dios y comunión di Spiritu Santo sea cuboso. U allen van harte welkom op deze zondagmiddag hier in de Petrus en Pauluskerk, waar we willen stilstaan vooral bij de overledenen van onze dierbaren. In de evangelielezing komen we vandaag Bartimeus tegen, een blinde man in de stad Jericho. Deze blinde bewijst ons dat hij ziet met de ogen van het geloof. Nog voor hij licht in zijn ogen zal kunnen waarnemen, is het licht van het geloof al opgegaan in zijn hart. Hij gelooft zonder dat hij Jezus ooit gezien heeft. Ook wij geloven zonder hem echt gezien te hebben. Dat geloof willen we voeden en sterken in deze viering, door samen het woord van God te lezen en te horen en door de communie te ontvangen. Mogen wij in deze viering door de Heilige Geest geïnspireerd worden, om ook te mogen zien met onze ogen nog niet kunnen waarnemen. Láganos, confessa nos picanon, pa nos por celebrar na un manera digno, e mysterionan sagrado di nos fe, mita. Mara Dios Todopoderoso, por mostrarnos su misericordia, perdona nos pecados y líbranos la vida eterna.
Laat ons bidden. God, onze Vader, Gij kent ons zoals wij zijn. Gij houdt van ons allen en schenkt ons het leven. En wij vragen u, breng ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat wij onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons, zodat wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt. Laat ons groeien naar Jezus, uw Zoon, die met u leeft en heerst vandaag en alle dagen. Amen. Primera lectura está acá por de Jeremías. Desde aquí, Señor, te avisa. Canta de alegría para Israel. Grita duro para el som de promé de nación. Laga vosso voz resona. Canta un cantica de alabanza. Señor, salva tu pueblo. Salva lo que asobra ainda de Israel. Sí, a mí, Señor, te tresenam back for the north. Me te juntanam for the tour extremo do mundo. Gente ciego y lam, mujer en estado. Hasta es una cerca de una luz. También tabini. Nan tour tabini back aquí. Una multitud enorme. Nanta cana bini na lloramento. Pero me te acompaña y consolana. Me te hibanang na rio nang yeng di awa bibu. Pasa nang riba caminda nang liso. Nang no por trompeca. Pa sobra mita tata pa Israel. Efraim tamiyu mayo. Palabra de Dios. Salmo responsorial da Salmo 126. Refrão da bisa. Tacos ng grande Señor ahasi con su pueblo. ¿Nosur? Día Señor halaga su pueblo de Sion vuelve cas por el destierro. Aparece un sueño. Nos pone cara a rir y a canta de alegría. ¿Nosur? Otro pueblo nan avisa. Cos grande, Señor, ahasikunam. Señor, ahasikos nan grande verdad. Con contento nos queda. Señor, cámbianos suerte manera agua un desierto. Es que sembra con agua na huevo, lo cosecha cantando. Vai eta vai na lloramento, cargando coto de simia, ma eta volve, viniendo con canto, cargando boche de maíz. De dos lecturas, está sacada por de Hebreo. Cada gran sacerdote ta queda escogido por de gente y queda nombrado para representar gente cerca de Dios. El mister ofrece sacrificio y ofrenda para picana. Como el mister sometido a debilidad humana, y por ti comprensión para gente ignorante y están con a perder camino. Y como el mister débil, no está solamente para picana del pueblo, el mister ofrece sacrificio, sino también para su mes picana. Ni un gente no te da su mes dignidad de gran sacerdote. Dios me llama para recibir la dignidad manera a suceder con Aaron también. Así na Cristo tampoco no aduna su mes el honor de gran sacerdote. Este Dios ahasi. Dios avise, bota mi yu, awe mi adunabo vida. Un otro camino establece también lo botar sacerdote para siempre na mesma maneira com Melquisedec.
Palabra de Dios. Señor sea cuboso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Marco. Den e tempo aia, ora Jesu. Ed espirinan e un multitud grandi. Cu tabata simue, tabata by for the Jericho. Un humber ciego llama Bartimeo, iu di Timeo. Tabata cinta cantu, di camina ta pidi limosna. Ora Bartimeo attende cuta Jesu di Nazareth. El acumisa grita, Gesù, io di David, tiene misericordia di me. Hopi hende a ruse mise queda que tu, ma el agrita mas dura ainda, io di David, tiene misericordia di me. Gesù a queda para i abisa, llame pa mi. E hendenan a llama e ciego e abise, animo lantaribia eta llamabo, e ciego attira su mantel un banda, bula lanta e vaya cerca Gesù. Gesù a puntre, kiko bo que pa mi hazi babo. Bartimeo a contesta, Maestro lagami mira atrobe. Pai numa Jesu abise, bo fe den mi salvabo. Mesora e ciego Bartimeo, a mira atrobe, e el a segui tras di Jesu. Palabra di Señor. Lieve mensen, ik vermoed dat we allemaal heel goed weten wat ziek zijn inhoudt. En dat er ook 2 dingen noodzakelijk zijn om te kunnen genezen. De dokter moet ons kunnen willen helpen. En wij moeten willen genezen. En ook geloven dat dat kan gebeuren. Doen we dat niet, dan is de dokter bij manier van spreken machteloos. Want het is heel moeilijk om iemand te genezen die dat niet wil of die zich er niet voor inzet. Dat doet Bartimeus, de blinde bedelaar in het evangelie, zeker wel. Hij wil dat er een einde komt aan zijn leven aan de kant van de weg. Dat is de plek waar hij volgens zijn tijdgenoten thuis hoort. Aan de kant van de weg, aan de rand
van de maatschappij. Zij zijn immers overtuigd dat zijn ziekte een straf is van God, wegens zijn zondig gedrag, of van hemzelf, of van zijn ouders. Door die overtuiging leefde er in die dagen in Israël trouwens veel blinden, melaatsen en kreupelen en zo meer aan de kant van de weg, aan de rand van de maatschappij. Niet in, maar buiten de stad. Want in de stad, daar waren ze niet welkom. En ze moesten maar zien te overleven van wat bedelarij. Jezus, zoon van David, heb medelijden met mij, schreeuwt Bartimeus, wanneer hij hoort dat Jezus voorbij komt. En dan doet hij er zich iets heel merkwaardigs voor. Jezus reageert helemaal niet. Heeft hij een zwak moment, waardoor hij geen aandacht heeft voor de medemens? Maar Bartimeus geeft niet op. Hij schreeuwt nog harder. En ook daarop reageert Jezus op een heel merkwaardige wijze. Hij zegt tegen zijn leerlingen, roept hem maar. Hij roept hem niet zelf. En dat is toch wel een beetje ongewoon voor Jezus. Want Jezus heeft altijd aandacht voor mensen in nood. Zelfs voor melaatsen, die niet eens in de buurt mochten komen van mensen. Maar voor deze blinde Bartimeus heeft hij geen aandacht. En hij stelt hem een merkwaardige vraag. Wat wil je dat ik voor u doe? Wellicht vinden wij dat een rare vraag. Want die Bartimeus kan volgens ons toch maar één ding verlangen. En dat is wel dat hij kan zien. Maar misschien is dat niet zo. Misschien verlangt hij alleen dat hij de stad binnen mag gaan. Of heeft hij gewoon honger of dorst. Maar dat is het dus niet. Hij wil kunnen zien. En daar heeft Bartimeus alles voor over. Zelfs zijn mantel. En dat is zijn enige bezit. Die mantel is zijn stoel, zijn bed, zijn deken. En hij laat hem gewoon liggen. Hij neemt letterlijk afstand van al zijn bezit. Omdat hij Jezus wil ontmoeten. Toch wijst die merkwaardige vraag van Jezus ons een weg aan. Jezus zegt immers niet, ik zal dit en dat voor jou doen. En dat is nemen of laten. Nee, hij vraagt heel eenvoudig wat deze man Bartimeus van hem verlangt. Dat kan een levensles zijn voor ieder van ons. Want we vinden het maar heel normaal dat wij in allerlei omstandigheden onze wil willen opdrukken. Aan onze kinderen, aan mensen die voor ons werken, aan zieken die wij verzorgen, aan bedelaars aan de deur. Aan mensen die op dezelfde plaats verblijven als wij. En ga zo maar door. Misschien zijn we het ons er niet echt van bewust. Maar we dringen dus heel vaak onze eigen wil op. En we houden te weinig rekening met de ander. Wat de ander wil, wat hij verlangt. We moeten ons dus ook afvragen of we zelf om hulp willen vragen en hulp willen krijgen als we zelf in nood zijn. Aanvaarden dat wat de ander ons wil helpen. Durven we dan om hulp te vragen? Willen we zorg ontvangen? Of zijn we daar te trots voor en zeggen we, ik los het wel zelf op? Lieve mensen, het verhaal van Bartimeus
is heel belangrijk, omdat het ons 2 wegen aanwijst die Jezus is voorgegaan. De weg van de zorg voor de ander, voor de arme, de zieke, de eenzame en de vreemde. Kortom, voor alle mensen die nood hebben. Dringen we die hulp op of houden we rekening met de wil en het verlangen van de hulpbehoevende? En daarnaast is er de weg van zorg krijgen. Aanvaarden we dat we soms niet alles kunnen realiseren? Aanvaarden we dat andere mensen voor ons zorgen als we ziek zijn, opgenomen zijn in het ziekenhuis of verpleegtehuis? Durven we, net als de blinde Bartimeus, vragen of iemand iets voor ons wil doen? Want net als wij zijn onze medemensen kinderen van God de Vader. En zijn ze geroepen om aandacht te hebben voor de medemensen. Laten we ons dus inspannen om de wegen te gaan die Jezus ons is voorgegaan. Zodat hij tegen ons hetzelfde kan zeggen als tegen Bartimeus. Uw geloof heeft u gered. Amen. We gaan verder in het boekje op bladzijde 7, het credo. Mita ere. Bidden we ons voorbeden. Rumana, Cristo Jesús da nos representante cercatata, pesei nos taresa com confiança. Pa igreja segui proclamar e boa notícia, donando esperança, caminha tem desesperação, amor, caminha tem indiferença. Ó Senhor, para nós, comunidade de Tilburg aqui presente, segui vai mais dilante em fé. Comunidade caminha tudo fiel, da dona generosamente não apoio, tanto material como espiritual. Ó Senhor, para nós tudo aqui presente, por alcançar salvação eterna. Ó Senhor, para nós ter compaixão, estão aqui está fora de bom caminho e ajudarão direito lo que está robes. Ó Senhor, nos taresa para nos enfermos não. Para não porraia sanação com não mister. E sei nos te pedir algo especialmente para Alida van Wijk, Maybelline Gonzalez e Adi Willems. Ó Senhor, nos taresa para estar com a cumpleaños. Rowan Martina, Melitza Maduro, Carlo Emanuel com a cumplir 10 anos. Que Deus bendicionana ricamente a ribanan edades novo. Ó Senhor, Ave,
nos que recordar tur nos defuntunan, arriba estan ko abailaganos. Itapesei nos tasende un luz dan ang nombre. Chica Klooster, Stanley van Eyma, Ilona Weber, Ivan Requena, Siegfried Rojas, Emerita Cruz, 3 luna di fallecimiento, Reni Sicilia, 11 años de fallecimiento, Adeleza de Jesús, Berta Martis, Edwin Cecilia, Emerita Cruz, Jovalita Antoine Dandou, François Jacques Ahmed Rigot, Sylvia Martinburg Jack, Antonia Jack, familie Saleh Thomas, familia Thomas Boezem, familia Saleh Sassine, familia Saleh Newton, familia Boezem Salzbach, familia Newton Marchena, familia Thomas Tilman, Rudy Thomas, Family, familie Marcera, Juan Tomás Maduro, y nos traza para todos de futuro que viva de nuestro corazón. Kunang porta de paz, de luz eterna del Señor. O Señor. We bidden voor de zieken in onze familie- en vriendenkring. Voor hun mantelzorgers en alle hun zorgwerk dat ze kracht naar kruis mogen ontvangen. Voor een bijzondere intentie, uit dankbaarheid. En voor de overledenen van de Tweede Wereldoorlog vanwege de bevrijdingsdag van vandaag, 80 jaar geleden. En voor de vrede en de gerechtigheid in de wereld. En al die intenties hier uitgesproken of levend in ons hart worden samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tot zover de liturgie van het woord. We gaan verder de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collecte worden gehouden. Het koor zingt haar lied.
Bid, broers en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de almachtige Vader. Heer, één alleen is onder ons in staat het offer op te dragen, waarvoor wij brood en wijn hebben aangebracht. Neem vrede met onze goede bedoelingen en aanvaard wat wij u geven, omwille van Christus Jezus, onze hoge priester, tot in eeuwigheid. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel te leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt gij langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht door Christus onze Heer, door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in dit koor en wij smeken u dat ook onze hulde wordt gehoord als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw heilige geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Zingen wij het mysterie van ons geloof. Amen.
dood en verrijzenis indachtig God bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Franciscus onze paus en Gerardus onze bisschop en alle die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop van de verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. En we bidden vandaag in bijzonder voor de overledenen waarvoor we een kaarsje hebben aangestoken en voor de overledenen van de Tweede Wereldoorlog. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen. En vandaag speciaal de zalige Pirkedonders, die vandaag zijn verjaardag viert. Die Heer eens leefde in uw welbehagen, waardig bevonden worden, het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Per medio die junto cune idem die, nabo Dios data todopoderoso, den unidad y Spiritu Santo, tu honor y gloria, den tuo singo y signonon. Uniden e mesun spiritu, nos por reza cu confianza, e oracion cu nos ar risibi, di nos divino Salvador. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid. Amen. Heer Jezus Christus, ik heb uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. En geef elkaar een teken van die vrede.
Di gozo ta esnan kuta kumbida na cena di Señor, ata elamshi di Dios, kuta kita pika di mundo. Señor,
Laten we ons bidden. Goede God, wij danken u, omdat gij uw Zoon gezonden hebt, die ons weer nieuwe kracht heeft geschonken. En wij vragen u, blijf ons terzijde staan, wanneer ons geloof wordt aangevochten door zelfgenoegzaamheid. Wees ons steeds genadig en breng ons behouden over naar uw hemelse koninkrijk door Christus onze Heer. Amen. Romanto, nós temos duas participações. Nanta na página 18 com página 19 temos um book. Na página 18, se me notará, se me não tinha book me dilante, tem a feria de bolo. Danke, Melissa. Nós temos feria de bolo aí que trove 24 de novembro, marca a fecha. Nós temos bolo de cachupete, o luxo aqui, bolo de coco, bolo de chocolate, pistacho, primo, até lá, ainda sali. Nós temos diferentes bolos, marquei de boa agenda, nós estamos guardando com o braço abrir. De mesmo dia aí também, na página 19, nós temos inzamelingsactie, nosso projeto de Bombicinha. É ano que vai vir tique mais grande que o ano anterior, por motivo que é ano que nós estamos trabalhando junto com o Stichting de Rijnvaart de Tilburg. Então, a Stichting aqui vai por motivar Albert Heijn, door outro pakus dan ding Paletplein in Tilburg, bij Poolse minimarket. In ieder geval per een tour bang juda pas zamel in voedingsmiddelen. Anto asine nos timas tanto producto e asine nos assim mas tanto família contento. Asine que por mira que um bewijs que uma organização religiosa por junto com uma organização com outra religiosa na bem-estar de nossa comunidade. Amém. Dus outra luna é persona stichting lot o representante também aqui não presente, mas você mira que não tem chance me dá ver. Eu que a liberdade tá. E mesmo stelsel mes voor is lo explica de sua banda que com não trabalhar assim. Nós te pedimos não para lo qual que boting, lo qual que por 13, maneira nós assistir aí 13 na missa, promê com missa, dus entre 2 horas e 3 horas, nós lo verzamel ding koffiezal. Então, é que nós que pedimos para termijn tá dura, lá nós se botar produto de hack, o hack tá dura ongeveer minimaal 6 maanden verder dan dezember. Die kom, por motivo que nós doen ainda nós não que obrigar ainda não que vamos ter usar a walkie mesora. Doen ainda não tem que ruimte espaço, na mesma visa que hora não por usar o produto. Então, nós estamos aí que nós trabalhamos durante nossa parte e paquete em januari e não em dezembro. Nós temos de donkere dagen pakket. Zo heb je in dezember, tem diferente en ik batalha algo no di Páscoa, batalha na no di bo. To aya ta bolto, anto costa dalbo, berança dalbo, tabashi, anto bondi nada. Que men nós diz assim, algo outro é aqui, então mais claro nós lo vai evaluar para o se com a acogida vai, com essa que tá mais bem ou não. Nós vamos ter em januário, então assim é para ter mais tanta família contente. Dentro do Tilburg não geven. Nós não doen na católico só, se muslim, se você também está de família não que tem necessidade, é importante. Você não bisa, não, Steven, Lucia, Indira, Melissa, qualquer de nós de comissão, eu bisa, me tio gente, você não pode doen que paquete para mim, laga nos está, então nós só para gente hanya paquete. Bom. Danke. Zijn er 2 participações? Ok, bom. Me chiamo danke da Pastor Lemmens.
Este ano que está vindo nos missa tour luna, os nari para pastor Lemos, nosso pastor principal. Então, nós estamos bezig também para buscar para o ac. Nós não vamos bugi completo no papiamento, pastor. Está o aqui tiki papiamento. Dus vamos biba com ele, vamos apoiar. A mesmo os nari para tem basta texto que está listo no papiamento. Então, assim nós por bater tem tiki balança para tiki é começar mais, pero tiki paciência, nós seguir ajudar, seguir apoiar, seguir encorajar. Então, é hope smack, é hope smack. Ayer mesmo nos concerto também ela estava presente para sentir a comunidade. Eu também sabe Steven, ik ben in dienst van jullie, dus please doe een forte applaus voor mij. Nos servidor dan e acolit. Danke, mas danke. Nos lector, Minuska, danke. Nos broeder Ranger, quase intercessionan, danke. Bonito, não? Com nós por comemorar a todas as pessoas, nos dirbar, nos estima, com uma foto motivo, vai nos dilante, pero sempre que a Bíblia no nosso coração e que a aqui nós precisamos bela e que a corda arriba cada um. Até emocionar-me mesmo também. Danke. E mais claro também, nos cor de Heaven's Touch. Estou começando de não, vou nem mais do mês não. Estou começando de quase nanta. Não, me dá para aqui banda. Não. Ok, se você de quase você está querendo andar bem. I know, de conto. Sim, doe een applaus voor Den Haag, voor de Wintelburg. Dank je, Shonan. Que esta meia na final. Depois de nossa celebração, nós temos snack tafel. Sabe como põe me? Luz aqui nós temos. Wow, well, claro, bom não para casa. Tem algo se queira para pôr em bolso, uma promessa como vai. E mais claro, tem coffee sal também, nós temos coffee com te, nós não estamos arrostando cada um. Algo algo? Não, ok. Não, então me que pedir se tem que me toma bendição, receber bendição, por favor, benilante, eu não quase sim, não quase of que porque receber bendição para algo, benilante, assim nem pastor para dar uma bendição. No, mani buat para. Romanan ting Roosje, het binste camerato. El Roma aqui, tá um romanco foi começo, sim, na hora, bem, aí. Foi começo de nossa celebração aqui na Tilburg. E a vrouw aqui está cana conosco. No final da temporada nós estamos procurando essa kerk. Tá quando aí, Roosje? 16 aí também. Sim. Tá para de cozinha, tá raimop, tá cozinhar para pastor. Cozinhar, direito comida. Tu luna. Anto, lastimamente su casa vai lagi. Anto, ave ting algo, não sei como que bisa algo, of como que. Actualmente mi quero donar por ende cabine misa ave algo para que da corda ku neto mai passar mi casa vai legami. Como tradizi, dor com minuto nós está abiba kinang assunto tradizi di corsau. Le pedi boso che rato para mi parte para boso de misa, ya? Danke Roosje. Na nome di Comissão Missão Tilburg, nós desejamos um bom caminho. Agora, o pastor deu uma benção promessa. Anto
Agora que o Papa Deus tima bostang e nós também. Signor benediciona bozo, e guarda bozo. Amen. Signor vac bozo, cu carnino, e mustra bozo su bondat. Signor dona bozo, paz y prosperidad. Y bendiciones de Dios Todopoderoso, Tata, Hijo y Espíritu Santo, baja riba bozo, y queda siempre cu bozo.
Dus dat willen we gaan. Magrava,